Die trekker hier ik altijd al. En als je verderop, daar ging ze van die bolleboer, die hier het steen in het loon voor het skafkeet. Maar die man hield er mee op en toen bleef dat ding staan. Dus ja, wat moest er maar gebeuren? Hij kon morgen deze ophalen. Maar ik heb hem wettenpas zetten. Alle planken heb ik losgehaald, want het zit allemaal scheef. En toen heb ik hem helemaal, dus gedeeltelijk gestript. En toen zoek ik een door erin zetten. Nou, dat weer helemaal niet haak. Ze kon niet doorheen, want het weer helemaal scheef. Ik heb er gedacht, wat ben ik er van maatje? Ik denk, hé, ik heb de trekker ervoor. Ik denk, ik maak hem af. En we zien wel wat er van wordt. En ja, dit is het resultaat ervan. Een piepelwagen, zeg maar. Als je nou kijkt of het maar een mooi waar is, dan kan ik er even mijn fut. Ik hoef iets dat ze 4 fut, want dat is hier ook allemaal wel mooi. Maar als ik een lange vakantie heb, ja, dan ben ik vol 4 fut. Ik ben in Tielers geweest, in Apeldoorn, overal in Giethoorn, Bijlen. Ik heb er al heel wat met afreden. Zit hem wel goed. Nou, maakt niet zoveel uitje. Ja, vrouwtje, maar het labeltje nog niet buiten het hemdje hangen, hè? Maar ja. Ah, dat geeft niet. Dat zie je straks niet meer. Ja, je zit er precies achter. Hij wil niet. Nou ja, je weet dat er een luifel voor kan. En dat is al hartstikke mooi. Oh nee. Dus nou maar even weer oefenen, denk ik. We proppen weer mooi in de bak. Zo. Meestal steek ik dus op boerencamping. Dit hoort bij de natuur. En dat show je me ook wel wat er aan zit. En nou ja, dan zeggen de meesten van, nou die moeten wij op een camping hebben, want dat vinden we wel leuk. En dan maak je ze gewoon ruimte, dat ik een steen kan. Nou, dat vind je prachtig. Nou ja, dan bloed ik daar 12 dagen. Nou ja, dan ga ik weer een beetje door de bossen heen en dan ga ik weer op huis aan. Maar je wil er een band zijn zeker? Ja. Ja, dat dacht ik al. Nou kom ik gauw heen, want buiten lijkt kleer. Ah! Heb je daar vanuit gehad? Kom maar. Wat dan? Oh, we gaan in mijn deur. Maar dit is nou bed van mijn beppe. Ah, wat leuk. Ik ben Ja. wel in de zit. Ah, wat mooi. Is je te koop? Nee. Nee. Al geven er nou zoveel geld ervoor, hij is niet te koop. Prachtig. Zeg, dit is een hele oren sigaar. Ik denk dat hij ook wel 16 jaar oud is. Die is van mijn pa geweest. En vroeger hier de houten kachels en een sigaar met droegwijzer. En dan hier is een potkachel daar staan en dan hier is een plankje tussen 2 balken en dan hier is daar de sigaren op. Te droegje. Dan bleven ze droeg. En toen weer mijn pa overleden en ik wist dat die sigaren daar nou lagen. En toen mijn beppe verdraakte, ik denk, hé, dan moet ik eens even daar boven die planken zijn wat er nog te gapen is. En ja, daar lag deze sigaar nog. En die mocht ik meenemen, dus die heb ik nog altijd. Dat is een hele oude. En zeggen al deze spullen dus wel een verhaal? Ja, alles. Ja, bijna alles. Ja, ja. Krijgen we de beide van mijn beppe wist. Nou, daar komt dan van de sigaar ik en die wie van mijn man, die koffiemolen. Nou, die doet het ik nog. Soms zet ik daar wel eens even koffie mee. Hoor. Nou, dat olielampje heb ik van die meesten toe gekregen. Nou, dat oliesteltje heb ik onderwijs, dat soort steltje. Nou, de piepensteltjes. De spiegel van uw mem. Nou ja, en hier dan hoor ik weet niet wat dit is, maar volgens mij hoort het voor de verloren een borsteltje erin, dat hoort hier. Nou, deze heb ik onderwijs, die is van 1800 nou wat, dat noemen ze een appeltjeklok. Die is al een keer, die zit helemaal niet met schroeven in elkaar, die zit met houten plugjes allemaal in elkaar. En dan kom ik een keer weer rond, die man zei, er is een klap gebeurd in die pieperwagen. Ik zei, nou, dat weet ik het, wie die helemaal in elkaar vallen, omdat die allemaal met houten pensjes zit, hebben de droeg, voelen helemaal in elkaar.
Dat is weer voor mij maken. Het is zuiver al iets museumke. Ja. Wat zei, dit is echt heel mooi. Zie dat oude spul en dan zie je een oude strikijzer. Als naai. Zie je, een caravan is een caravan. De meeste die er belangen zijn, nou, is gekleerd. Dus, maar als je met zo'n ding aan komt zetten, dan tegen wat hij deed, dan hebben we wat meer van weten dan een jaar. En dat is ook weer een verschil. Met caravans en campers. En ik vermaak me nog misschien wat meer met dit ding dan de meeste met een camper of een caravan.